Zoals Peter, zoals Lander. Stomkopje. Ja, hey, dit is dus bakje. Ja. Van de voorkant kan ik net zo vol vertellen. Ik heb er een beetje verstand van, maar ik zit zelf met in de trekkers. Dus, ja, maar dit ook even een channel. Dit is dus hard zien. Nou, is hard zijn hobby, hobby, zijn werkhuis. Die het voor ons, omdat wij zoveel dezelfde, het die voor iedereen zijn bak maken. Hier hebben we gewoon laden in zitten. Waar je moest in 12 laden lassen. Dus rijden, maar stroom, blaserij. Dus wij hebben de lampjes, moet je harder opmaken. En hieronder, we zijn eronder film, ja. Hier hebben we een paar klaksons lezen. Van het Simmer, moest je dan de garbage run rijden. We bouwen 4 van dezelfde auto's. Wij vonden het wel leuk om mooi de ploeg, mooi dezelfde auto's rond te komen. Dus we hebben heel Nederland wij hebben dezelfde Mercedes erop hellen. En dan bouwen we al die auto's even mooi op. En de bedoeling van de garbage run is dat je een auto hebt, mooi een dagwaarde van onder de €1000. En daarmee ga je terug heel Europa rondje rijden. En het is de bedoeling dat we al even rondkomen.